Even naar zaterdag 5 september. Dan vindt er namelijk in Aardzee in Zeewolde tweemaal een bijzondere muziektheatervoorstelling plaats. Hij heet Curriculum van Miranda Driessen. Miranda, goedemiddag. Leuk dat je bent. Martine van Kampen ook. Welkom dat jullie er allebei zijn. Dank. Eerst maar even de titel, Curriculum. Dat is de titel van het gedicht van Tjitske Jansen, waar het stuk op gebaseerd is. Ja. En eigenlijk is het een fonetische beschrijving van het woord curriculum. He, en het is gedicht is ook een soort levensbeschrijving eigenlijk. Ja, dus dat van curriculum vita, ja, is dat exact, van je cv natuurlijk ook. Ja. Wie heeft deze voorstelling bedacht eigenlijk? Is die ontstaan aan de hand van dat gedicht dus? En hebben jullie dan muziek eromheen gemaakt? Of hoe ontstaat zoiets? Hoe ontstaat zoiets? Dat is een heel verhaal. Houd kort. Ja, okay. Nou goed, ja, eerst waren dat de windharpen. Ik wilde iets doen met windharpen, dat was zeker. Ja. En ik zag Tjitske Jansen bij het observatorium, bij het poëziefestival. En haar tekst raakte mij heel erg. En ik vond het ook heel mooi in die tekst de ongrijpbaarheid die zij omschrijft. Hè. Het zijn allemaal fragmenten van dingen die gebeuren. Elke fragment begint met er was. En dan komt er een vader die dit en dat deed. Of er was een oma. Of er was een huis. Noem maar wat op. En al die fragmenten hebben te maken met iemand zijn leven. Of het één iemand is, weten we ook niet. Of het de dichteres is, weten we ook niet. Mm-hmm. Het is volstrekt onduidelijk. En ook wat die fragmenten met elkaar te maken hebben. Dus je denkt van het gaat over één leven. En die ongrijpbaarheid, die zit dus in die tekst. En de wind is ook ongrijpbaar. Ja. Dus dat is de associatie die ik daarbij had. En zo is die langzaam zeker ontstaan. Mm. Gaandeweg. Het is ook wel heel spannend, lijkt me, om dit concert te organiseren. Omdat je natuurlijk wel afhankelijk bent van die wind. Ja. Want als die wind er niet is, dan is er dan... Wat is er dan te horen? Ja, dan is hij er niet. Nee, die conclusie had ik dan. Dan is er nog heel veel wel te horen. Het is een heel erg gelaagde compositie. Dus het is ook zo dat ook als je meerdere keren naar de voorstelling gaat, dan hoor je iedere keer iets anders. En ook afhankelijk van waar je zit in de cirkel. Ja. Er zit een cirkelopstelling. Afhankelijk waar je zit, hoor je een andere zanger of een ander instrument. Ja. Dus het is heel erg. Er is altijd wel iets te horen. Ja. Er is zelfs meer te horen dan je zou kunnen. Maar hoe kun je dan een compositie maken? Want je weet natuurlijk nooit hoe het uiteindelijk in de praktijk uitpakt. Jawel, dat weet je wel. Althans, het is dat is dan het vak componist, is dat je een voorstelling maakt van hoe iets gaat klinken. Ja. Dat schrijf je op. En dat werkt dan wel of niet. Dan kun je toch dingen aanpassen. Maar het klinkt altijd anders. De wind is onvoorspelbaar. Hè? Je kan als zanger daar gaan staan en zeg je van oké, nou maak ik het even heel mooi klein zacht in een wat lagere toon. Ja. En dan gaat hij de wind in één keer hard blazen. Hallo, we hadden afgesproken dat we laag zouden gaan. De wind gaat hoog. Het is zo dat die windharpen kun je stemmen. Ja. En dus ik weet precies welke tonen er zouden kunnen gaan klinken. Dus je hebt voelt de wind dan een beetje aanwakkeren. Een boventoonspectrum heb je dus. En binnen dat boventoonspectrum is het stuk gecomponeerd. Hè. Dus de tonen die ik heb gekozen voor de compositie, die passen altijd bij wat er klinkt in de wind. Je kunt er alle kanten mee op. Dat is weer een ander ding. Maar je kunt er veel kanten mee op. Ja, een beetje eromheen gaan. Dat doen de zangers dan. Ja. Die luisteren, die horen en die denken van dan kan ik dat erbij maken. Nee, de zangers zingen vrijwel allemaal noten die ik heb opgeschreven en die ik heb gecomponeerd. Er zitten wel een aantal vrije gedeeltes in, maar de meeste stukken zijn gewoon echt gecomponeerd. Maar in mijn compositie heb ik dus rekening gehouden met wat er ging klinken, wat er zou kunnen gaan klinken in die windharpen. Martine van Kampen is er ook, van Lent uit Flevoland. Martine, wat ga jij doen op 5 september? Of ben je er puur vanwege het feit dat het bij Aardzee in Zeewolde plaatsvindt? Ik ga ook luisteren. Dat vind ik ook al heel erg leuk. Luisteren en kijken en beleven. Ja. Maar hebben eigenlijk Miranda uitgenodigd voor het Lent Art Weekend dit jaar. Dat was in juni. Dat kon toen niet doorgaan. En nu, dit is nu eigenlijk het moment waarop we het wel kunnen doen. Dus wij zijn, ik voel me een soort klein beetje gastvrouw. Behalve dat het kunstwerk natuurlijk, dat is altijd open. Dus het is niet dat ik nou de deur open doe. Nee. Maar wij bieden ook een beetje zo de context. En we willen het ook ons publiek aanbieden. Maar ben je ook benaderd van, wij willen zoiets doen. En welk kunstwerk past daar dan goed bij? Hoe gaat zoiets? Miranda heeft ons wel benaderd. Ja, om het een keer bij een van de Lent Art kunstwerken te doen. Het is ook, dat zie je misschien in een van de afbeeldingen. Ze heeft het al een keer eerder in Observatorium is het ook gedaan. Mm-hmm. En wij vonden het in het weekend heel erg leuk om activiteiten te organiseren ter plekke. Omdat die plekken dan echt zo
zo tot leven komen. En je daar, hè, je kan daar altijd natuurlijk naartoe, maar dan, dan gebeurt er ook iets voor mensen. En dus dat vinden we heel erg leuk. Gewoon om het, ja, om het, eigenlijk het is een soort en-en-combinatie. Ja. Hè? Het mensen aan de twee kanten. Je kan het kunstwerk zien, het landschapskunstwerk. En je kan genieten van een mooi evenement wat er plaatsvindt. Extra. Het is win-win. Dat ja. is gewoon, ja. Alleen met een klein beetje wel afhankelijk nu. Ik bedoel, we hebben net een hittegolf achter de rug. Ja. En nou gaat het hier toch wel weer enigszins partners spelen. Nogal een omslag. Ja. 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 Wind is goed. Ja. Want ja, eigenlijk waait het altijd. Dus daar kun je eigenlijk altijd mee weg. Ja, in de polder, ja, daar is het ook ontstaan. Het waait altijd. Dus maar waar zijn de windharpen van gemaakt? Ze zijn gemaakt van roestvrij staal. Oh, ja. Dat scheelt. Kunnen wel tegen ze kunnen fantastisch. Een ander ding is, de instrumenten kunnen dus niet tegen regen. Dat is zo'n ding. Het is trouwens een speciaal gebouw allemaal hiervoor. Ja, zeker. Het is gebouwd door een Dresdense kunstenaar. Ja. Jan Heinke heet hij. Hij had al een prototype hiervan gemaakt. En via Hans van Koolwijk, is een andere geluidskunstenaar, ben ik met hem in contact gekomen. En ja, ze zijn inderdaad speciaal voor de voorstelling gebouwd. Mm-hmm. En nu zeg maar kijken van wat gaan we er nog meer mee doen. En het mooie is natuurlijk als publiek, je zit er middenin. Ja. Ja. Je zit niet op afstand. Ja, je bent echt helemaal omhuld door klank. En ook de muzici zitten ook best wel dicht op je. Nu met COVID is het natuurlijk kunnen we iets minder dichtbij. Maar normaal gesproken bij de voorstelling zijn dat dus ook dingen, plekken waar mensen echt heel dichtbij komen. En je hoort echt gewoon de klank van alle kanten. Je hoort van alle kanten muziek. Het zijn dus die windharp, maar ook er zijn 8 solo-stemmen of zangers zijn erbij. Een Japanse shō, zeg ik dat goed? Klopt, ja. Wat is dat, een SHO? Een shō is een rietinstrument. Eigenlijk is het is een soort mondorgeltje eigenlijk. Wat we net twee van die foto's zagen. Ja, precies. Ja. Ze blazen door en dan kunnen zij verschillende tonen maken. Ja, ja. Precies. Een blokfluittrio is er ook bij? Blokfluittrio, axolot. Ja. Ja. En, nou ja, goed, en dan die wind natuurlijk. En die moet dat geheel dan tot iets prachtigs vormen. Ja, en die verbindt eigenlijk alles wat er gebeurt, verbindt die klank van de wind, zeg maar. Dus dat is een soort. Het werkt soms ook als een soort akoestiek in een ruimte, als het ware. Zeg maar. Als je in een kerk zeg maar, muziek maakt, dan hoor je altijd een soort nagalm. En eigenlijk is wat je hoort in die windharp is een soort van nagalm. Resoneren. Maar dan echt, zeg maar, en buiten. Ja. Mooi. Ja, ik ben er wel benieuwd naar. Ik ben heel benieuwd hoe dat zou zijn. Doe je er ook als landart iets mee, Martine? Dat je dan denkt van, we gaan het opnemen en dat gaan we dan verspreiden. En kijk eens hoe goed dat allemaal kan in Flevoland en hoe mooi dat is op zo'n locatie. Ja, we gaan het geluid niet opnemen. We hebben het in ieder geval Nee, niet er is een gehad. CD op, dus als mensen het mooi kunnen, gewoon een CD kopen. Ja, maar registratie van wel, dit. Maar wel, we gaan het dus fotograferen en dat bekendmaken dat we dat gedaan hebben, zeker. Ja, voor andere jaren natuurlijk ook. Ja, voor andere jaren, want dit is iets wat we met het Lentart Weekend gewoon heel graag willen doen. Hè? Ook dat gewoon echt als podium aanbieden aan Flevolandse makers, aan makers van buiten Flevoland ook. Maar dat het, dat het plekken zijn waar je ook dingen met kunst, vinden wij natuurlijk leuk. Mm-hmm. Niet commercieel, maar wel echt met kunst. Maar plekken waar je ook dingen kan laten zien. Is er tijdens het maken van die compositie ook rekening gehouden met de plek? Zeker, ja, natuurlijk. Het is echt bedacht voor een open veld. Nou, toevallig zie je nou net een afbeelding van een kerk. Ja. Die dag regende het echt pijpenstelen. Dat was bij Musica Sacra Festival in Maastricht. Dus toen moesten we gewoon naar binnen toe, omdat het anders niet kon. Het is echt gewoon, eigenlijk in gedachten. Ik had het beeld van het observatorium. Het is ook een soort cirkelvorm. En het idee van omhuld worden door klank vind ik gewoon een heel mooi idee. Mm. Ik werk ook heel erg met ruimtelijkheid. Hè, dus dat muziek zeg maar niet frontaal op een podium voor je is, maar dat het zeg maar dan daar vandaan komt, dan daar vandaan komt. Dus dat je zeg maar een soort verrassende 3D-beleving. Ja, het is echt een 3D-beleving. Nou, 4D, want het weer speelt mee natuurlijk. En het weer, precies. Twee keer wordt het gespeeld op 5 september. Ja. Er zijn nog wat kaartjes te koop via de ticketshop van CAF dan weer, hè? Klopt. Hoeveel mensen ontvang je per show? Mogen. We hebben 40, maximaal 40. Ja. Dat heeft met COVID te maken natuurlijk. Mm-hmm. We maken een opstelling waar iedereen gewoon voldoende afstand kan houden. Maar je bent buiten, dan zou je toch zeggen, er mag iets meer, mag wel. Ja, maar goed, je zit met zangers. Ja, tuurlijk. Ja. Ja. Iedereen moet die afstand bestrijken, zeg maar. Dus dat, Is het dan maar één voorstelling of zijn er meerdere voorstellingen? Er zijn 2 voorstellingen, 1 om 3 uur, 1 om 5 uur. En voor beide zijn dus 40 kaarten beschikbaar. En er zijn er nu, geloof ik, 9 voor beide verkocht. Dus 30 over, zoiets. Ja. 30 per voorstelling, Dus we moeten wel snel bijwijzen. Het lijkt me ook mooi om het gewoon te gaan beleven. Dat er ook veel mensen gaan mediteren, denk ik, hè?
Mediteren? Ja, om helemaal opgaan daarin. Ja, nou, voor zichzelf dan, hè? Niet met de mensen. Hoor. Ja, nee, er gebeurt wel heel veel, hoor. Ik bedoel, echt, het is niet. De harpen zijn wel meditatief. Als je zeg maar alleen maar dat zou horen, dan is het wel heel erg iets waar je bij zou kunnen mediteren. Maar de voorstelling zelf is heel druk eigenlijk, hoor. Oh. Er gebeurt echt heel veel. Ja. Ja, dat is niks voor mij. Nee. Ik dacht van, ik ga even een rustig middagje doen. Ja, nee. Goed, zaterdag 5 september dus. Ja. Voorstelling 1 om 3 uur, voorstelling 2 om 5 uur bij Landschapskunstwerk Aardzee in Zeewolde. Ja, je wilde nog iets zeggen over stemmingen, hè? Ja, want de windharpen zijn dus, als je het over meditatief hebt, wel te beluisteren op het Almere Strand. Ja, vanaf dat begint vrijdag, hè? Ja, vrijdag. En dan zijn ze zeg maar de hele dag zijn ze opgesteld, dus mensen kunnen gewoon komen luisteren. In de ochtend zijn er workshops, workshop Deep Listening. Dat is zeg maar een techniek waarbij je gewoon, het is eigenlijk een beetje meditatief, waarbij je op een hele bijzondere manier gaat leren luisteren naar de klanken, dus op een andere manier waarnemen. En in de avond zijn er dan, elke dag componeer ik een nieuw stuk voor echt heel super goede muzici. Mm-hmm. En die worden in de avond meteen uitgevoerd. En dat is tot en met 4 september. Ja. Is dat elke dag om 7:30? De dag om 7:30 is het concert, ja. Daar kan je gewoon heen. Nou, ja, het is gratis toegankelijk, maar je moet je wel even aanmelden bij Strandlab. Want vanwege de regels. Vanwege COVID, ja. Ja, wat is de website daarvan? Ja. Is dat strandlab.nl/? www.strandlab-almere.nl. Ja, oké, okay, goed. Ja. Nou, dan hebben we dat allemaal volgens mij duidelijk verteld. Oké, okay. Dank jullie wel, dames. Martine van Kampen en Miranda Driessen. En heel veel succes, 5 september. Laten we hopen dat de weergoden jullie goed gezind zijn. Ja. Yes. Oké, okay, dank je wel. Bedankt.